iOS 18.4 is eindelijk beschikbaar in Nederland en Apple heeft echt gave functies toegevoegd, dus dit zijn de coolste updates op een rijtje. Laten we snel beginnen met de 8 nieuwe emojis die ze hebben toegevoegd. Onder andere een vinger emoji afdruk, een grote tak, geen idee waarom, en een vermoeid gezicht. Ik weet nu al dat mijn favoriete geworden. Het bedieningspaneel heeft ook leuke verrassingen tussen. Er is een nieuwe sectie speciaal voor Apple Intelligence. De helderheid en het volumeknop veranderen van kleur. Nice detail. En er is een nieuwe functie voor ambient muziek. Perfect voor focus en ontspannen. Ideaal. De Foto's app heeft ook een upgrade gekregen. Namelijk kun je nu foto's met één tik verwijderen en terughalen. En eindelijk hebben we toegang tot de ruimop functie. We kunnen nu al die foto's gaan bewerken en gummen hier en daar. Het duurde wel even, maar hij is er. Yay! En notificaties worden nu gesorteerd op prioriteit, zodat je niks belangrijks mist. Dat is pas handig. En last but not least, de App Store heeft ook een upgrade gekregen. Want je kan nu namelijk downloads pauzeren. En je krijgt een korte samenvatting van de reviews. En dat waren voor ons de coolste functies van iOS 18.4. De komende dagen gaan we jou laten zien hoe je deze functies kunt activeren en gebruiken. Dus, be pending! Doeg!